denk ik. Kom dadelijk moe thuis, dat weet ik zeker. Nou, de kinderen die zijn hier gekomen met de fiets vanuit school. Die hebben hier een fiets gekregen die ze straks moeten overgeven aan de kinderen uit Heerlen. Dus het is een estafette fietstocht. Krijg je een stokje of zo en dan moet je die de hele tijd door gaan geven. En het is de bedoeling dat zij zich realiseren dat over een aantal maanden een wereldkampioenschap hier gaat plaatsvinden. En heel leuk voor hen is dat ze er een beetje bij betrokken raken. Ik sta hier bij een hele gezellige groep meiden. En wat vonden jullie er vandaag van? Gewoon gezellig. En wat vond jij ervan? Superleuk dat je met een hele groep samen kon fietsen. Bij elkaar. En wat vond jij ervan? Nou, het is echt leuk omdat we dan gingen fietsen en al die obstakels en zo wel. En we mochten op de weg fietsen en dat vond ik leuk. En jij? Ja, ik vond het best wel leuk. Ja, ik was gevallen, dus dat was niet zo leuk. Oké, je hebt je wel geen pijn gedaan, of wel? Een beetje. Maar het is leuker dan leren. We staan hier bij Ilias. En wat vind je er vandaag van om te fietsen? Ja, wielrennen doen dat ook. En het is best wel leuk om ook alles wielrennen te voelen. En ga je na vandaag ook vaker fietsen? Of doe je al heel veel fietsen? Ja, ik fiets iedere dag naar school. En wat vind je er nou van dat de kinderen dit doen voor het WK wielrennen? Ik vind het hartstikke leuk. Want kinderen laten zien dat sporten leuk is. En dat ze er plezier aan hebben. En het is ook nog gezond. Nou, en ze laten ook op deze manier zien dat Heerlen helemaal klaar is voor het WK in september. Oké, dankjewel. Wat is er zo speciaal in deze tocht? Nou, het speciale is dat we eigenlijk een hele regio laten meedoen. Heel Zuid-Limburg fietst mee, 14 gemeenten. Uniek en nooit vertoond. En op die manier vragen we gewoon aandacht voor het WK dat eraan komt. Duidelijk. Dankjewel. De WK 2012 Kids Estafette Zuid-Limburg vandaag op dinsdag 5 juni. Allemaal dus in het kader van de UCI Road World Championship 2012 in Nederland, Zuid-Limburg. 100 keer 100 keer 100. De arrivé hier in Simpelveld. Ik sta hier nu bij Noah. En zij heeft het stokje doorgekregen vanuit Landgraaf. Wat vond jij van de tocht? Ik vond het heel leuk. Soms was het ook wel moeilijk, maar vooral was het heel leuk. En wat vond je dan moeilijk? Ja, sommige bergen waren heel hoog en dat stopten we ook, maar voor de rest was het echt heel leuk. Ben je nu ook een beetje moe? Klein beetje. Heel veel succes. Rustig aan naar beneden. Rustig aan in de afdaling. Is goede snelheid. Rustig naar beneden. Denk aan de veiligheid. Hou je 2 handen aan het stuur. Denk aan de veiligheid. Heren, een klein beetje aan de kant. Er komen 100 wereldkampioenen de berg af.
Nou, Joël en Lisa, wat vonden jullie van de tocht? Ik vond het heel makkelijk en ook wel leuk. Oké, en Lisa? Ja, ik vond het ook wel leuk, maar soms ging het wel sloom. En wat vonden jullie allerleukste aan de tocht? Ja, gewoon het fietsen. Dat je met z'n allen gewoon zo leuk kon fietsen, die berg op en zo. En Lisa, ga je nou vaker fietsen nu je deze tocht hebt gedaan? Ja, ik vond het wel leuk, maar ja, ik fiets sowieso al veel. Dus ja. En hoeveel fiets je dan? Ik doe wielrennen dus, ik weet het niet. En wat vind je dan zo leuk aan het wielrennen? Je gaat snel en ja, ik weet niet hoe ik het moet uitleggen. Gewoon met mijn vader en mijn broer ga ik gewoon fietsen naar België of zo. Nou, ja. We zijn nu bij Wielen. Uit Simpelveld naar Wielen gefietst en dadelijk gaat de stok verder. Die ga jij nu overhandigen. Jannik naar Nimue. Veel succes. Dankjewel. Wil jij nog iets zeggen? Nee. Dan heel veel succes. Maar hier moeten ze het zelf doen. Hier moeten die kids het doen. En ik zie ze lijden. Ho, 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 ho. Niet meer normaal, maar ze fixen het. Natuurlijk worden ze ook geholpen door de jongens van het RTC. Regionaal Trainingscenter, die wat er hier naar boven begeleiden. En zo komen ze hier naar boven. Ja, het zal nog even duren, maar ze komen hoor. 100 wereldkampioenen. 100 jongens en meisjes met die mooie truien aan. Met die prachtige regenboogtruien. Van deze jongens en meisjes. Deze jongens en meisjes, dames en heren. Ik sta hier bij een hele groep kinderen. En er gaat nu een jongen gaat vertellen wat hij er vandaag van vond. Ja, ik vond de bergen en zo vond ik niet erg moeilijk. Ik vond het ook geen 100 kilometer. Het leek meer zo'n 7 kilometer of zo wat, vond ik dan van mezelf. Ik vond het leuk en ja, ik hoop maar dat de anderen het ook leuk gaan vinden, wat nu achter ons klaar staan. Dus. Oké. Ga je nu ook meer fietsen? Ja, ik was al veel aan het fietsen, maar ik denk dat ik nu nog wel meer ga fietsen, want ik vind het erg leuk. Oké, dankjewel. Ik sta hier bij Nimue en Juri. En Nimue gaat zo meteen de estafetterol doorgeven aan Juri. Wil je nog wat zeggen tegen Juri? Heel veel succes en een goede tocht. En wil jij nog wat zeggen? Dank je. Is gestart vanmorgen om 8:30 in Landgraaf. We zijn van Landgraaf vertrokken in de richting van Heerlen. Daar hebben we het stokje overgegeven aan de basisscholen uit Heerlen. Toen naar Simpelveld. Die basisscholen namen het stokje weer over. We houden rechts aan en we gaan beginnen aan de klim. Kom op hè, op de pedalen. Laat je zien. En daar komen ze. 100 deelnemers, 100 jongens en meisjes op de pedalen naar boven. De klim is begonnen. Wat vonden jullie van vandaag? Het was wel leuk. Ja. En wat vond je er leuk aan dan? Ja, je was buiten en was niet op school. En wat vond jij ervan? Ja, dat geeft je wel een kick dat je met zo'n hele grote groep mag fietsen en zo. Dat is wel leuk. En wat vinden jullie ervan dat het WK wielrennen naar Nederland komt? Ja, leuk, want dat is toch maar ons landje en dan is het toch wel leuk dat het hier komt. En jij? Ja, ons landje is dus toch wel best wel klein en dat het dan hier komt is ja, leuk. We staan hier in Malgraten en Timo gaat zo meteen naar Valkenburg fietsen. Juri gaat nu het stokje overdragen aan Timo. En wil je nog wat zeggen tegen Timo? Veel succes en maak er een mooie tocht van. En wat verwacht je van de tocht? Dat het een leuke tocht wordt. Ik zie hier links en rechts al supporters staan, wat de jongens en meisjes gaan aanmoedigen. Onze 100 wereldkampioenen zijn in aantocht.
komen hier al blok naar boven. Netjes op de rechter helft. Dat is mooi. Dat is klasse. Dat is toppie. Allemaal in dat mooie tricot. Dat wereldkampioenen tricot. Je krijgt het maar 1 keer. Voor minder en voor 2 keer weggelegd. Maar hier zijn ze. Hier komen ze. Kijk eens naar die bekkies. Die hangen open. Die staan open. De monden zijn helemaal open. Hangen bijna tot op de stang van de fiets. De tandjes die zijn niet meer wit. Die zijn zwart. Ik sta hier bij Luc en Nicola en zij gaan mij vertellen wat ze van vandaag vonden. Je gaat hellingjes af en dan moet je ook wel remmen en zoiets allemaal. Dat was wel leuk. En wat vond jij ervan? Ik vond het leuk en ik vond het ook met die hellingen af bochten maken. Maar ik vond het wel jammer dat het zo kort duurde. En gaan jullie alle 2 kijken naar het WK wielrennen? Ja, ik ga zeker kijken. En jij? Ik ook. Oké. Wij vinden het WK estafette super! Nou, wat is het belang van deze WK estafette die hier gehouden wordt voor de kinderen? Nou, ik denk dat het een heel groot belang is. De WK is heel belangrijk als topsportevenement. Maar ik denk in het kader van de breedte sport is dit ook ontzettend belangrijk. Want het is goed als kinderen sporten. A, omdat ze later ook misschien topsporter worden. Maar het allerbelangrijkste is voor hun gezondheid, voor het welbevinden. Sport voegt gewoon iets toe aan mensen. En daarom denk ik van, ik fiets zelf ook mee vandaag. Dus u geeft het goede voorbeeld? Ik geef het goede voorbeeld. Ik sta nu bij Timo. En wat vond je van de tocht? Heel leuk. En wat vond je er leuk aan? De bergen. Hou je van bergen op fietsen? Ja. Wat wil je nog tegen Sanna zeggen voordat je de stok geeft? Veel succes en een goede etappe. ...100 wereldkampioenen, mevrouw. Dat zijn ze die voorbij komen. Chic is mich dat. We gaan de Kouberg op. We gaan naar boven. 100 kingen. Hier uit Valkenberg naar boven toe. De Kouberg ligt voor hun wielen. 100 wereldkampioenen in de truien. Leeftijd 11, 12 jaar. Breedte sport, daar doen ze het voor. De Kids Estafette 2012. Nou Giovanni, vertel eens wat is er gebeurd? Ik was gevallen over een drempel heen. En was dat onderweg van Valkenburg naar Veld, de Kouberg? Niet op de Kouberg, na de Kouberg. Heb je heel erg veel pijn hier gedaan of heb je toch nog uiteindelijk kunnen uitfietsen? Nee, ik had heel erg pijn. Hier komen ze naar boven. De laatste meters voor deze jongens en meisjes op de Kouberg. Jullie hebben net gefietst, hè? Ja. Wat vonden jullie van de Kouberg? Ja, hij was moeilijk. Ik ben hem ook maar half opgefietst. Maar ja, het ging wel het eerste stuk. Maar na de rand was het een beetje moeilijk, ja. En wat vond jij van de Kouberg? Ja, het was best wel stijl, maar het ging wel. Zijn jullie nou ook uitgeput? Niet uitgeput, nee. Niet? Nee, niet uitgeput. En jij? Ja, ik ben wel moe, maar niet echt uitgeput. Dat is mooi, dat is klasse, dat is toppie. Allemaal in dat mooie tricot, dat wereldkampioenen tricot. Formidabele prestatie van deze jongens en meisjes in de kader van het wereldkampioenschap 2012. Je moet erbij zijn, je moet het meemaken. Die fantastische Kids Estafette. WK Kids Estafette is super cool. Te gek!